Hi guys, welcome back to another video. Oké, zoals we elkaar vandaag gedaan. Zo, mijn eerste vraag is: wat denk je van mijn jaar zo nog? Like, your appearance is niet rustig. Like, is fucking mooi. En ja, en het is al. Ik admire your beauty. Ik nog vragen. Ik ga je dezelfde question vragen. Wat denk je van mij? Is cool en is als een vriend van mij. Ik kijk wel eens mijn beste vriend zijn. Of als mijn zuster. Maar ja. Oké. Als ik kan nou dus je eerste zin, wat denk je van mij? Ja, nou eerlijk wezen. Nee, gay was niet. De first time toen van mij dat. Toen gay type houding heet nee. Attitude something bro. Denk ik ga niet kunnen like. had ik bij Dustin zo. Maar toen was like andere kom. Ga ik goed te like. Dan get stens. Als jij nou. Ja. Ik denk, ga je denken? En ik wil nou persoonlijke vragen vragen. Die kan hij goed te vragen. Ik check hoe Jay, dus ik moest je keer. Oh ja. Dan geef een stuk nou niet. Je dan eerste verstak. Als die babel van man. Kom, vraag me nog. Wie is jou? Voor wie lijkt je de meeste? Zo niet maar, niet pa. Mijn pa. Why? Van mijn pa waardeert mij. Mijn ma waardeert mij zo. Maar ik zou wel kiezen om met mijn pa te blijven. En hoe kom je aan? Van mijn ma is de kwaai en mijn pa is kalm. Oké. Dus ik kan nou niet. Voor wie is jij de liefste? Dat zijn je vrienden, je cousins, je familie. Ja. Ik is bij lief met klinkend. Ik weet wie zij zeiden, maar ik was zijn naam. Ik is bij lief om. En dan komen de veilen. En dan veilen. Wie is veilen? Oh, dan bijvoorbeeld